Dagelijks sterven er honderden dieren aan de gevolgen van ouderdom. Er is nog nooit iemand ingeslaagd om de wereld rond te zwemmen. Als je lang genoeg je adem inhoudt, bestaat het gevaar dat je stikt. En wat heeft deze informatie met de uitzending van vandaag te maken? Helemaal niets. Mijn naam is Langelot. Ik heet Likkepot. Welkom bij VingerTV. Vingers. Het vingerversje dat wij vandaag behandelen komt uit Zweden. En ik weet waar het over gaat. Vertel op, Langelot, want ik ben reuze benieuwd. We gaan een spelletje doen. Jij moet raden waar het over gaat. En dan vertel ik of je warm of koud zit. Kom op, vertel het nou maar gewoon. Koud. Doe niet zo flauw. Koud? Langelot, daar zitten onze kijkers toch niet op te wachten. Koud. Gaat het over vis? Dat lusten ze in Zweden graag. Koud. Gaat het over Zweedse auto's? Koud. Gaat het over sport? Koud. Over de sneeuw, die ligt daar nogal vaak. Koud. Doe niet zo flauw, Langelot. Koud. Waar gaat het versje nou over? Koud. Koud, Likkepot. Het Zweedse versje gaat over hoe koud het is in Zweden. Vad det är kallt, sa Tummetott. Det tycker jag med, sa Slickepott. Ik versta er niets van. Och vad jag fryser, sa Långeman. Maar je hoort gewoon dat het verschrikkelijk vriest. Och jag bara nyser, sa Gullebrand. Toch komen mij sommige woorden bekend voor. Men man blir varm om man tar vantarna på, sa lilla Vicky Vire. Toch gek, want je verstaat het niet. Maar sommige namen lijken wel op het Nederlands. Zou je denken? Hier, moet je kijken. Tummetot, dat klinkt toch een beetje als Duimelot. Slikkepot klinkt een beetje als Likkepot. Inderdaad. En Langeman klinkt net als Lange Jan. Opmerkelijk. Maar het eigenaardige is, Gullebrand lijkt totaal niet op de naam die wij hier kennen als Ringeling. En weet jij dan toevallig wat de Zweedse naam is voor het kleine ding? Lila Vicke Vere. Het blijft toch een andere taal. Ik weet niet hoe het met jou zit, maar ik ben zo langzamerhand wel benieuwd naar de vertaling. Ho, wat is het koud, zei Duimelot. Vind ik ook, zei Likkepot. Ik ril van de kou, zeurde Lange Jan. Tja, met dat weer zal je zien dat je ook nog verkouden wordt. En wat nies ik nou, zei Ringeling. Voor hetzelfde geld heb je een longontsteking te pakken. Maar je wordt snel weer warm als je je wanten aandoet, zei het kleine ding. Of je pink vriest eraf. Toch blij dat ik in het warme Nederland woon. Nou, het kan hier soms ook verschrikkelijk koud zijn. Maar dat valt toch in het niet bij de temperaturen in Zweden. Laten we nog één keer naar dat filmpje kijken. Om te zien hoe ze het daar in Zweden uiteindelijk oplossen. Vad det är kallt, sa Tummetott. Det tycker jag med, sa Slickepott. Och vad jag fryser, sa Långeman. Och jag bara nyser, sa Gullebrand. Men man blir varm om man tar vantarna på, sa lilla Vicky Vire.
Het is een drastische maatregel, zo'n handschoen. Maar doeltreffend. Zo. Koud zullen ze daar in Zweden voorlopig niet meer hebben. Ik heb het trouwens bloedheet. Maar dat komt door de studiolampen hier. Van mij mag je best wat uittrekken. Dat had je gewild. Mijn naam is Langelot. Bedankt voor het kijken. Ik ben Likkepot. Tot de volgende Vinger TV.